Hi iedereen, welkom terug op mijn kanaal. Ik ben Xiantza, voor degenen die dat niet weten. En ik ben er weer met een nieuwe video. Deze video gaat een mukbang zijn. Ik ga dus een story vertellen over mijn pregnancy. En ik ga een soort review doen hierover. Ik heb wings gekregen van Simone, is haar eerste keer. En ik heb haar beloofd dat ik een video ga maken hierover. Dus ik ga mijn pregnancy story vertellen. En dan in the meantime proef ik ook die wings. Het ziet er echt pittig uit. Dus toen ik reageerde op de Facebook, zei ik ervan: wauw, mijn bil gaat branden. Maar ze zei nee, dus laten we even kijken. Ik heb brood. Zo ziet hij eruit. Waarom focust dat niet? Ja. Zo ziet hij dus eruit. Nou, maar één hap nemen. Er zitten 8 stuks erin. Oeh. Ik begin het een beetje te voelen. Ik heb geen drinken gebracht. Oké. Ja, jullie zullen het niet geloven, maar ik had pas uitgevonden toen ik 6 maanden was. En hoe ik het heb uitgevonden is omdat ik op mijn jaardag... Ik was niet jarig die dag. Op mijn feestje, ik was 21 jaar geworden. En toen had ik in het weekend een feestje. Zag ik naar kleren. En toen zag ik van... geen van die kleren paste me. Ik had toen een broek gekocht in september. Guys, ik ben van oktober. Ik had een broek gekocht in september. En het paste me goed. Op mijn jaardag dacht ik van... waarom past het me niet meer? You know, ik heb het pas gekocht en waarom past het me nu niet meer? Oh ja, toen ik foto's maakte, zag mijn buik er echt vreemd uit. Like, Toen ben ik naar de drugstore geweest. Ben ik naar Dio geweest. Om dan een pregnancy test te kopen. Ik heb 2 gekocht, voor de zekerheid. Ik heb gewacht totdat Rai thuis was om het samen met me te doen. Want you're anxious about the results. Ik heb die test gedaan 2 keer en ik zag een streep. Nee, de eerste keer en ik zag een streep, de dubbelstreep. Ik dacht van oké, laat me het nog een keer doen. I think that's normal. That everybody goes through that. Dus laat me het nog een keer doen. En guess what? I was really, really, really pregnant. De tweede had ook dubbelstreep. Ik heb er toen gewezen. De eerste persoon die ik heb gezegd was mijn buurmeisje. Noor. You guys know her too. Ik heb haar als eerst gezegd. En toen heb ik Rai gezegd, want hij was in bad. Toen kwam Rai naar binnen en ik heb hem een pregnancy test gewezen. Ik ga niet voor hem praten, maar aan de hand van zijn look, was hij een beetje shocked.
Maar aan de andere kant was hij ook een beetje prepared. I think he was happy at the same time. Hij zou een grote verandering in zijn leven brengen. Net is vader zijn. Okay, but anyways, the reason why I found out like months later is omdat ik niks voelde. Ik bedoel, like, you know, you're feeling nauseous. Maar dat had ik vaker. Vaker as in, voordat ik zwanger was, voelde ik me altijd misselijk. Ik had het vaker. Maybe was ik ook een beetje in denial. You know, you're young. Of course had ik er verwacht. I wanted her, but when you're young, you don't think about those things, you know. Je zou niet denken dat het zo snel zou gebeuren. Daarom heb ik zo lang gewacht. I hesitated. But anyways. So good, right? When it plays it, oh my god. Zo eet de Surinamers vlees. Oké. Fast forward. Ik ga nu vertellen over hoe ik mijn ouders heb verteld. Hoe ik zijn ouders heb verteld. Hoe wij zijn ouders hebben verteld. Ik was eerst... ik had een idee van hoe ik het ga vertellen. Ik had eerst mijn echo gemaakt. En... ja, ik had eerst mijn echo gemaakt. Ik heb een vriendin van me gebeld. Stephanie. Ik had haar gebeld om me bij te staan. You know. Want Rai kon die dag niet. Ik ben naar MDC geweest. Ik heb mijn echo gemaakt. Ik zag mijn baby in mijn buik. Oh ja, daar had ik iemand ontmoet. Shannon. Hi Shannon. If you're watching this. En ik dacht van, hoe ga ik mijn ouders vertellen? Niet dat het een probleem was, maar ik bedoel, I wanted to tell them, you know, in a different way. Niet gewoon van, ik ben zwanger. Je gaat oma worden. Ik had toen, in november, had ik mijn B1 certificaat ontvangen. B1 is basisjaar 1 van de Anton de Kom Universiteit. Dus ik had mijn B1 certificaat ontvangen. En toen dacht ik van, maybe als ik die foto erin zet van mijn echo, kan ik er zo wijzen. We zijn toen naar Nikeri geweest. Mijn moeder en ik zijn naar Nikeri geweest. Ze wisten nog niet. Ik heb er in Nikeri gewezen. Mijn certificaat gewezen. Mijn cijferlijst en zo. Toen keek ze verder. En ze zag een foto. Een echo foto. Er zag een baby erop. Met mijn naam. Ik weet niet wat in haar mind was. Maar ze was... She was happy. I guess. She was happy. Okay. We cried. Ik huilde. Ik heb er toen een plaats aan gegeven. En de volgende dag toen ik naar huis ging. De volgende dag toen ik naar huis ging, heb ik mijn vader gelijk gezegd. En mijn vader heeft... I think there were emotions. Want het is een eerste... There were emotions in him. Want het was een eerste kleinkind. Het is een eerste kleinkind. Dus he was a little emotional. Ik zei dan tegen mijn moeder, hoe gaan we zijn ouders? Hoe gaan we Rai's ouders vertellen? I
was scared, you know. I mean, I'm intimidated by his father sometimes. So I was scared. Rai was ook scared, dus hij had zijn ouders niet zelf verteld. We zijn die maandag, of dinsdag. Ja, we zijn een paar dagen daarna naar zijn vader geweest. En we hebben ze verteld. His father was it was a different reaction. But it's okay. Nu is mijn meisje porvisie van die opa. En in opa as in Rai's vader. Hoor. So. Oké. Dus ik moest hebben zijn ouders verteld. Ze zeiden dat we dat traditioneel gedeelte, dus mitani, moeten doen. Mitani is als een soort gender reveal en baby shower. Wanneer je 7 maanden zwanger bent. Ze hebben het gedaan. We moesten toen snel gaan verloven. We moesten snel gaan sikom. Sikom is ook like trouwen in de kerk. Of in de moskee. We hebben dat thuis gedaan bij mij. En Mitani was bij zijn ouders thuis. So, dat was dat gedeelte toen ik zijn ouders had verteld. Toen we mensen hadden verteld. It's so good. Ik ben deze saus vergeten. Laat me even erop strooien. Guys, ik heb geen drinken gebracht. Ik moet even hier zetten. Oké. Nu ga ik vertellen over de dag toen ik moest bevallen. Ik was uitgerekend op 15 maart. But I was a little overdue. En ik ben 18 maart bevallen. 15 was toen op een zaterdag. Ja, zondag. Ik moest op een zondag bevallen. Ik ben op een woensdag bevallen. De volgende dag moest ik gaan werken in de rijschool. Ze zeiden me toen van, je moet met je baby praten. En dan had hij wel zelf eruit willen komen. Ik heb toen tot mijn meisje gesproken na het werk. Ik was in de rijschool. Dus heb ik gesproken. Wil je hem geloven? De volgende dag. Nee, die avond. Begon ik weeën te krijgen. Maar toen was het nog niet zo erg. Die weeën waren nog niet erg. Toevallig moest ik de volgende dag naar de dokter gaan. En die dag werd ik gelijk opgenomen. Mijn weeën werden erger. En toen werd ik opgenomen. In de avond kon ik niet slapen. Ik heb gehuild toen Rai wegging. Want ik heb nooit in een ziekenhuis geslapen. So, dat is de eerste keer. Ik heb gehuild toen Rai weg was. Een zuster was een beetje onbeleefd tegenover mij. Dus daarom voelde ik me niet echt prettig daar. Guys, I'm telling you the truth. It is what it is, you know. Dus ik voelde me niet echt prettig daar. In de avond kon ik niet slapen. Ik ben baden toen Rai wegging. Dan kon ik niet slapen. Want mijn weeën waren om de halve uur, denk ik, ja, kreeg ik weeën. Ik ging constant naar de zuster. De zuster zei, nee, je moet even wacht even tot morgenochtend. Constant liep ik naar ze toe. Ik zei, wacht even. Oké. De volgende dag heb ik gezegd, ik kan niet meer. Ik heb ze gevraagd om me toen naar de verloskamer te brengen. Ze hebben me daar gehouden. Ik was toen 4 centimeter. Ja, 4 centimeter.
hebben ze Rai gebeld om te komen. Ze zeiden hem dat ik zou bevallen. Hours went by. Ik was van 8 uur 's morgens tot bijna 9 uur in de verloskamer. Ik was constant aan de CTG-apparaat. Dus dat was om de hartslagen van mijn meisje te checken. En in het begin ging het wel goed. Naarmate die uren, tegen 3 uur, zo hadden ze mijn vruchtwater gebost. Rai zag toen dat het een beetje vuil was. You know? Het was echt vuil, het was bruin. Maar ze zeiden dat er niks was. Er was niks aan de hand. Ik was pas 6 centimeter. Nee, 7 centimeter. Ja. Dilated. En het ging zo traag. Mijn dilation ging echt traag. En pas tegen bijna 9:10 hebben ze me eruit kunnen halen. Die zusters en broeder, ze vochten echt met me. Mijn meisje wilde niet eruit. Ze zagen toen dat haar hartslag een beetje ging droppen. En toen ze haar eruit hebben gehaald, hebben ze er gelijk naar de kinderarts gebracht. Ze was gewoon slap. Ik kon haar niet zien tijdens de geboorte toen ze eruit kwam. Ze hebben er gelijk weggebracht. Oké. Mijn moeder vertelde me, pas na 10 minuten of 5 minuten of 10 minuten begon ze te schreeuwen. Wanneer een baby pas is geboren, gaan ze huilen en zo. Maar mijn meisje begon bedpas te doen later. Het blijkt dus dat ze bepaalde stoffen had ingeslikt. En dat was niet goed voor haar longen. Vandaar ze niet kon ademen. De arts heeft haar gesaved. Ik mocht haar dan gaan bezoeken. Guys, als je een baby hebt, geloof me, je leven verandert. Je leven verandert. Ik weet niet van jullie, maar de mijne, wauw. Mijn leven is echt veranderd. I became responsible. Ja, ik ben mijn meisje toen gaan bezoeken. Daar, ze moest opgenomen worden in de couveuse. Dus op de kinderafdeling was ze gebleven. Ik ben ongeveer 4 dagen gebleven en zij is een weekje gebleven. Nee, 5 dagen ben ik gebleven. Nee, 4. Ja, 4. Ik kon niet meer daar zijn. Ik zag al die mama's met hun baby's. En de mijne was gewoon in de couveuse, op de kinderafdeling. Dus ik ben naar huis gegaan. Ik kwam haar wel bezoeken. En ja, dat was mijn pregnancy story. Mijn leven was op 18 maart helemaal veranderd. Ik was moeder geworden. Physical. Ik moest voor mijn kindjes zorgen. En dat gevoel is lekker. Je slaapt niet. Guys, je slaapt niet. Maar it's worth it. This is so good. It is so good. Ik wil bijna niet aan mijn man geven. Guys. Mijn maag. Het is goed. Het is echt spicy. Het is niet zo spicy, maar toch wel spicy. Die saus die ik erover heb gestrooid, ik denk dat die spice daarin zit. Die chickens zijn goed gebakken. Perfect, niet te hard. Want bij bepaalde
bepaalde zijn het echt harde vlerken, waardoor het niet comfortabel is om te eten. So I love it. Is goed voor de prijs, vind ik. I want more, Simone. Hook me up. Oké, als jullie willen bestellen, ga ik haar informatie hieronder zetten. So, dat was mijn pregnancy story. Als ik iets heb gemist dat jullie willen weten, mogen jullie dat commenten. Of jullie mogen vragen stellen. Thank you for watching. I hope you enjoyed this video. Als je nog niet bent subscribed, doe dat nu. Stay tuned for more videos. Bye! Look at this! Hi! Hi! You're in the vlog! Voor die mensen even. Hi guys! Is het lekker? It's It's paper. spicy. It's paper. Let me Nog niet try. ervan. Ze gaat het proberen, guys. Maar waarom is het koud? Eat it in. Kijk waarin ik zit. Eat it in the camera. Ja. Ik word Oké, gestoord door guys. dit. Let's see. Moment of truth. Spicy. Moet je? Oh wow. Girl. Oh, lekker. Is hitting me now. Oh my god. Is dat niet is hard, lekker. toch? Is echt niet hard. Simone? Is een beetje koud. Omdat ze Ja, ik ben zit. echo. Maar het is lekker hoor. Mag ik je een vraag stellen? Oké, go ahead. Hoe was je reaction toen ik je vertelde dat ik zwanger was? Ik wist het al. Ik was shocked, to be honest. Want ik dacht nooit dat de jongste, nee Kyok, 1 voor de jongste, de eerste zou zijn. En alvast geen Xiantza. En iemand die echt speelt. Ze heeft het zelf, ik heb niks gezegd mensen, ze heeft het zelf gezegd. Dus. But I'm happy with my little niece. Shay, I miss you. Mama, breng er voor me. Eens. Soon. Eens. Eens. Niet wanneer ze 5 is. Chickies. Oké. Oké. Bye. Bye.